Kom maar zitten. Goed zo. Kijk, wat is dit? Goed zo, Joey. Nee. Kom hier. Je stinkt. Raad je wil niet. Raad je moed. Ik ga niet zijn kop doen hoor. Nee, dat komt ook niet. Ik heb springen. Ik je niet helpen dan. Nee. Ja, jij lacht en ik er weer opknappen, hè? Ja. Ziet er rapper uit. Je mag de hele tijd niet naar buiten. Doet het op een krantje. En dan handen pakken. Goed zo, Joey. Goed Lekker, hè? zo. Nou, je vindt het niet zo erg stesje. Maar ja. Ik vind het grappig. Handdoek.